VVV-TV wordt mede mogelijk gemaakt door Sicon Logistics, Keulen Automateriaal, Vervoerscollege Venlo en Daily Gourmet Catering en Lunch Service. Een vooruitblik op Excelsior VVV. We praten na over de bekerwinst bij Westlandia. Suntjes mag een nieuw fragment in de top 3 zetten. Maar nu eerst terug naar de laatste competitiewedstrijd VVV-NAC. Post. Voorzitter is goed. Koppel, oh, die moet er alsnog in. Ja, die gaat erin. Van heel dichtbij krijgt Opoku opeens de kans. En die neemt hem natuurlijk wel heerlijk uit de lucht. Maar dat gaat opvallend makkelijk. Gewoon een lange bal. De bal gekopt. Het is een puntgave assist. En wel heerlijk afgemaakt natuurlijk. Daar is de volgende kans. Daar ligt een speler van VVV. En de penalty is gegeven. Het ene moment ontsnapt NAC. En een paar seconden later is daar de strafschop. Ja, en daar is verder niet zo heel veel discussie over mogelijk, toch? Zo ziet het vanaf 11 meter. Ja, onberispelijk. 2-0 VVV. Dat gaat toch wel heel makkelijk. Maar de marge is comfortabel. Seuntjens. Grot. En die schiet hem erin. Het is 3-0. Eerste doelpunt voor VVV van J-Roy Grot. Zo is er een hoofdrol voor de vleugelspelers vandaag. Hij krijgt de bal en mag dan heel makkelijk naar binnen komen. En schiet hem er lekker in, hoor. Goed gegeven. Grot worstelt zich er langs. Grot nu met de voorzet. Oh, krijgt Malapa zo de bal. Oh, die mist hem helemaal. En daarna Rutte met links. Opoku, kan hij hem verlengen? Kan hij hem inschieten? Ja, dat is een aardige poging, maar van Leerred. Lekker een knal van Opoku. Goed, knap. Vanuit die hoek de reactie van Leer. Bal naar Tevreden. En die gaat er bijna in. Oenerstal. Die wil nog even 0 houden. En doet dat met een goede redding. En dan haalt Kamphuis de bal op. Van der Gaag verliest weer voor de 5e keer in 6 wedstrijden met NAC Breda. Het is de slechtste start van het seizoen voor NAC sinds halverwege de jaren 80. En Stijn boekt een overtuigende en volkomen verdiende zegen met VVV. Wat een heerlijke avond. Ja, ja, was zeker een heerlijke avond. Ja, eigenlijk heel snel op 3-0 en dan is de wedstrijd gespeeld. En dan ja, kun je het publiek, vind ik, nog wat leuke momenten voorschotelen. Op zelfs 4 of 5-0. Dus ja, dat is wederom een hele mooie avond. Na vorige week bij de Graafschap nu ook een thuiswedstrijd. Eindelijk een keer een thuiswedstrijd gewonnen. En dat was heel fijn. Ja, dan was NAC erg zwak ook natuurlijk. Of is het juist jullie kwaliteit om de tegenstander slecht te laten spelen? Ja, dat is altijd moeilijk in te schatten. Ligt dat omdat NAC zwak is, is dat omdat wij sterk zijn. Ik denk dat wij ijzersterk spelen in de organisatie. Dat NAC daar gewoon niet doorheen kon voetballen. En dat was wel onze verdienste. Eén woord telt voor jou volgens mij in deze wedstrijd. Eindelijk. Ja, zeker. Ja. Zeker eindelijk. Ik heb nu al een paar weken op gewacht. En ik ben ook wel rustig eronder, hoor. Het is niet mijn doelstelling om zoveel mogelijk te scoren. Ik wil echt eerst even mijn zelfvertrouwen goed terugvinden. Maar ja, eindelijk was er een goaltje daar. Dat is toch wel lekker voor aanvallen. Ja, zeker. Zeker. Dat doet je heel goed. Boost voor je zelfvertrouwen en voor je gevoel ook. En ja, het was zeker fijn om even een goal te maken, ja. Ja, je hebt een lastige tijd achter de rug bij Leeds United in Engeland. Dan kom je hier in Venlo, een aantal maanden nu bezig. Beschrijf het eens, die seizoenstart. Ja, het was heel relaxed gegaan. Iedereen was heel blij, zeg maar, met mijn komst en ook een hele leuke spelersgroep. En ja, het was een heel leuk team. Dus binnenkomst was zeker goed, ja.
Had je moeite om je rol te vinden in dit team? Nee, eigenlijk niet. Het was in het begin nog een beetje wennen met communicatie, zeg maar. Ze zijn niet gewend aan mij, hoe ik speel. Ik ben nog niet gewend aan hoe hun spelen in het begin van het seizoen, zeg maar. En nu zijn we meer op elkaar ingespeeld, dus het gaat steeds beter. Ja, we zijn er nog lang niet. Deze seizoen start erg mooi natuurlijk. De beste ooit in de Eredivisie. Maar dat geeft zeker vertrouwen, denk ik. Ja, tuurlijk. We hadden vorig jaar ook een uitstekende start. Met 7 gespeeld, 12. Nou, nu 6 gespeeld, 11. Schitterend. Dat geeft rust. Maar goed, wat je terecht zegt, je bent er nog lang niet. Want je ziet toch ook dat de ploegen waarvan je denkt dat die met jou rondom de onderste plek in het rechte rijtje, qua begroting, qua budget, qua alle mogelijkheden, ja, die pakken ook gewoon veel punten. Excelsior, Emmen, Fortuna. Dus wat dat betreft is het tot nu toe een knotsgekke competitie. Maar als ik naar onszelf kijk, ben ik erg blij dat wij al 11 punten hebben. Ja, we mogen tot nu toe niet klagen. Alleen we moeten proberen niet in een dip te komen als vorig jaar. En dan kan het wel eens een heel mooi seizoen gaan worden. Is dat de enige angst? Ja, vorig seizoen, dat duurde natuurlijk wel eventjes voordat die dip kwam. Maar jullie zijn allemaal weer wat sterker, wat gegroeid op dit niveau? Nee, zeker. Nee, die angst is er ook niet. We hebben nu ook een bredere selectie. Vorig jaar in de winter zijn er veel spelers vertrokken. En daarna was het voornamelijk de concurrentie wat omlaag ging. En dat je wat met blessures te maken had die je niet echt goed kon vervangen. En nu hebben we echt een brede selectie waar je gewoon heel de bank eigenlijk gewoon heel in de basis kan spelen. Dus die vrees is er inderdaad niet. En ik heb wel goede hoop inderdaad en een goed gevoel erover dat we een heel seizoen dit door kunnen trekken. Nou, is een goed voorbeeld daarvan bijvoorbeeld ook de bekerwedstrijd dinsdag tegen Westlandia? Dat de tweede garnituur, om het zo toch maar eventjes te noemen, wordt opgesteld? Nou ja, precies. Als je dan ziet hoe hun voetballen, dan kunnen die moeiteloos mee op in het weekend. Dus dat is wel mooi om te zien. Ook voor die gasten natuurlijk fijn dat ze weer 90 minuten hebben gespeeld. Het is al met al gewoon een goede week geweest. Die we goed moeten afsluiten in Rotterdam zaterdag. Die bekerwedstrijd tegen Westlandia won VVV dus eenvoudig met 0-3. Helaas mogen we nog geen beelden laten zien van dat duel. Stijn liet zien vertrouwen te hebben in zijn selectie en startte die avond met maar liefst 8 invallers in de basis. Natuurlijk, op papier zijn het wisselspelers van afgelopen zaterdag. Maar wij hebben zo'n, vind ik, goede selectie met heel veel spelers die ook makkelijk in het eerste elftal of in de basis kunnen starten het weekend. En zo heb ik het ook aan de spelers aangegeven. Dit is voor mij geen B-keuze of tweede garnituur. We hebben gewoon 18, 19 volwaardige eredivisiespelers. En al die spelers die zaterdag of die afgelopen woensdag of dinsdag gestart zijn in Naaldwijk. Die 8 die afgelopen zaterdag niet gespeeld hebben. Die zou ik zonder enige vorm van twijfel aanstaande zaterdag inzetten tegen Excelsior. Dus daarom was er alle vertrouwen in die mannen. En aangevuld met wat posities waar we dan wel wat dunner waren. Met Danny, met Tino en met Penny die graag ook nog een keer 90 minuten wilden spelen. Was het een prima resultaat en heeft iedereen lekker zijn minuten kunnen maken. Ja, daarbij is het ook nog de wedstrijd van debuut van een aantal spelers natuurlijk in de betaalde voetbal. Jonge jongens, Simon Jansen, Jacuro Roemer en je eigen zoon, Sam Stijn. Dat moet zo'n avond nog mooier maken. Ja, is ook. We hadden een klein beetje een scenario in ons achterhoofd dat als we die wedstrijd redelijk makkelijk voorkwamen en er was eigenlijk niet veel aan de hand, dan zouden we wat basisspelers van afgelopen week, die zouden we een loopprogramma geven dat ze toch in ieder geval wat doen. Ja, dan zouden we kijken of we de andere basisspelers van afgelopen week konden doorwisselen met wat jeugdspelers. En dat maakte die avond compleet. En dan zie je dat Simon, Jacuro en Sam ook gewoon prima mee kunnen op dat niveau. En dat is het belangrijkste om te zien. Nou, toch even je zoon eruit lichten. Ja, er is al veel over gezegd en geschreven natuurlijk. Een mooi moment voor de familie Stijn. Ja, zeker. Dat kan ik ook niet ontkennen. Want het is ook nog eens in de achtertuin van Den Haag. En met heel veel familie en vrienden aanwezig. Dus dat is dan een scenario waar je op hoopt dat een keer voor kan komen. En dan is het ook met name mooi dat het daar gebeurt. En voor hem was het helemaal een mooie bekroning. Want hij is geselecteerd voor het Nederlands elftal onder 18. En nou kon hij zijn debuut maken. Hij is natuurlijk pas 16. Dus dat was al met al een hele mooie avond. Ja, ook. Je zegt pas 16. Want op die manier werd ook nog geschiedenis geschreven. De jongste speler ooit voor VVV die debuteert. Oké, dat wist ik niet. Dat is helemaal mooi voor hem. Dus dat mag hij dan weer op zijn palmaris bijschrijven. VVV
VVV beleeft dus de beste competitiestart ooit in de Eredivisie. De Venlonaren staan op de zesde plaats en hebben 11 punten uit 6 wedstrijden. Zaterdag gaat VVV op bezoek bij de nummer 13 Excelsior. Exact een jaar geleden stonden beide ploegen ook tegenover elkaar in Rotterdam. Hoe handig is dit naar Kolwijk? Niet dus, want daar is Leemans. Oh, Leemans! Oh, Clint Leemans! Leemans draait die bal, wordt verlengd en ingekopt. En het is Seuntjens. Die scoort zijn eerste in de Eredivisie. Jij hebt goede herinneringen aan die plek. Ja, klopt. Ja, de bal werd doorgekopt. Toen kopte ik hem binnen inderdaad, de 2-0. En dat was een mooie overwinning inderdaad. En hopen dat we dat zaterdag ook kunnen bewerkstelligen. De VVV in deze fase, deze vorm, mag je eigenlijk geen punten laten liggen in Rotterdam? Of wel? Nou, ik vind Excelsior ook gewoon goed spelen. Die komen goed voor de dag. Die komen volgens mij de laatste 3-4 wedstrijden heel goed voor. En dan spelen ze alsnog gelijk. Dus dat is zuur voor Excelsior. Maar wij steken natuurlijk in een goede vorm. En wij gaan daar zeker voor de winst. Maar je moet Excelsior zeker niet onderschatten. Die hebben een prima ploeg met prima spelers. We zijn goed in vorm, maar dat vind ik van Excelsior ook. En als jij in staat bent om tegen een ploeg als Heerenveen met 3-0 voor te komen, dan heb je een uitstekend elftal. Het zou geen tik betekenen voor VVV als je verliest in Rotterdam? Ja, wel een tik, maar dat is elke keer dat je verliest. Maar dan gaat het ook met name de manier waarom. Waarop? Op het moment dat wij alles eraan doen en Excelsior blijkt die avond gewoon beter in vorm te zijn. Zoals bijvoorbeeld hier vorig jaar de thuiswedstrijd tegen Excelsior, dan kun je daarmee leven. Ja, is het op basis van inzet, mentaliteit en dat soort factoren, ja, dan kun je er nooit meer leven met een nederlaag. En heel Eindhoven staat natuurlijk ook stil bij Lennart T. Wat een geweldige actie van hem. Hij is dus stamceldonor. En in de 11e minuut is daar het applaus voor de nummer 11 die er niet is. En om zo'n goede reden zijn maar weinig voetballers ooit afwezig geweest in de Eredivisie. Lennart T. Bijzondere wedstrijd waarbij het 115-jarig bestaan van VVV ook wordt gevierd. Bijzonder shirt van VVV om dat 115-jarig bestaan te vieren. En dan komt de landskampioen op bezoek. Kortom, het belooft een bijzondere middag te worden hier in Venlo. Dit is wel een kans. Oh, Pokel, want geen buitenspel. Misschien wel de beste kans van allemaal in de eerste helft. Maar Opoku raakt de bal nog niet eens half. 8 rechts. En 8 gaat hem nemen. Maar kan hij hem ook pakken? Nee. Leemans schuift hem heel rustig binnen. En dan zit de wedstrijd erop. En wint VVV van Feyenoord. Nu dan een keer een voorzet met rechts. En dan zit hij er wel in. En dan kan het er maar eentje zijn. En de scheidsrechter is nu in overleg met de VAR, Kevin Blom. Of dit doelpunt misschien wel moet worden afgekeurd. Is het niet gewoon een handsbal van Sol? Daar Kevin Blom in het KNVB Replay Center in Zeist. Die rode rand om de tv betekent dat ze met elkaar aan het overleggen zijn. Het doelpunt wordt afgekeurd. Het doelpunt telt niet van Sol. Het blijft 1-0. Zijn doelpunt werd afgekeurd. Terecht, want hij maakte hem met zijn bovenarm, Frans Sol. En dus wint VVV vanavond in Tilburg. Zo ziet de top 3 van VVV er nu uit. Aan Ralf Suntjes de eer om er deze week een nieuw fragment in te zetten. Ik denk het kampioenschap van ons, waardoor we naar de Eredivisie gaan. En nu voor het tweede jaar een mooie herinnering hebben. Zeg maar een mooie belevenis met het team samen. Dat hoort absoluut in de top 3 van VVV thuis. Ja, vind ik wel. Promotie toch wel redelijk snel en een goed seizoen gedraaid toen. En ik denk, mede daardoor sta je waar je nu staat. En ik vind dat het wel thuis wordt in de top 3. Dat betekent ook dat er eentje uit moet. Welke gaat dat worden? Lennart blijft natuurlijk staan. Opoku blijft staan. Dus dan blijft er één over en die mag er voor mij uit. Dat is de enige van dit seizoen. Dus dit seizoen zijn er nog niet echt hoogtepunten te noemen. Jawel, maar er komen nog betere hoogtepunten. Ik kan ook de ranglijst zeggen waar we nu staan, maar dat is voor nu. Dus ik vond het kampioenschap beter en de beslissing VAR bij Willem II uit. Wel lekker, maar niet zo heel relevant.
Hij heeft er even in gestaan en dat is genoeg. Precies, hij is onder aandacht geweest en nu is het kampioenschap weer in de top 3. En het is zover. VVV is nu kampioen van de Jupiler League voor de derde maal in de geschiedenis. En de ontlading is groot bij de spelers van VVV. 0-0 is voldoende. En de opluchting is ook groot bij het publiek uit Venlo. Ja, daar doe je het als trainer voor. Blijdschap is Stijn. Blijdschap natuurlijk ook bij de spelers van VVV. Afgelopen maandag ging het feest voor deze supporters niet door op tweede paasdag. Maar vanavond gaat het heel erg vroeg worden, denk ik, in Venlo. VVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door Sicon Logistics, Keulen Automateriaal, Vervoerscollege Venlo en Daily Gourmet Catering en Lunch Service.